We zijn vanuit Almere in 1999 verhuisd naar Verwerd. En Roel had een stal. Ik had een kerststal. We hebben die twee stallen bij elkaar gevoegd en dat paste aardig bij elkaar. En toen hebben we de boel voor het eerst geëxposeerd thuis in de woonkamer. Elk jaar kwam er wat meer bij en er kwamen steeds meer mensen kijken. En van 6 vierkante meter werd het 7, 8 en na 10 jaar was het 16 vierkante meter thuis. Ja. De mensen kwamen toen door de voordeur naar binnen, liepen een rondje door naar thuis en gingen door de keukendeur weer terug. Totdat het laatste keer dat we open huis hielden, 500 man over de vloer kwamen op een regenzondag met onze houten vloer in de tuinkamer. En dat zeiden we, dit is welletjes, nu is het klaar. We werden benaderd door een groep mensen uit Vorden vandaan. En die waren heel nauw verbonden met het Heilige Beeldenmuseum. En zij wilden heel graag dat wij daar onze groep gingen exposeren. Nou, dat gebeurde, daar zijn we op ingegaan. En op een gegeven moment kregen we daar dus 40 vierkante meter om vol te bouwen. Ja, en het meest aparte was dat wij kwamen dus die eerste keer bij zo'n expositie buiten de deur. Op tweede kerstdag in Vorden in het Heilige Beeldenmuseum. En toen moesten de mensen 3 kwartier tot een uur buiten in de sneeuw in de rij staan. Wij wisten niet wat ons overkwam. Dus, nou, en dat was de start van eigenlijk alles buiten de deur exposeren. Er zit erg veel werk in, maar weet je, de opbouw van het geheel is hartstikke leuk. En het is zo inspirerend werk, dan doe je het gewoon met ontzettend veel plezier. Ja, het is voor ons het leuke om het steeds, elk jaar weer op een andere manier op te bouwen. De achterwand bepaalt wel een beetje, daar is Bethlehem, daar is de woestijn, daar zijn de velden enzovoort. Maar voor de rest, waar de figuren komen te staan, hoe de finesses zijn. We zijn allebei helemaal gek op al die kleine details. En we worden met het jaar perfectionistischer. Ja, en als je heel goed opletten, dan zie je echt 2 figuren waarvan je denkt, hé, wat doen die hier? Ja, zoals Alfred Hitchcock ook al regelmatig in zijn eigen films tevoorschijn komt. En Peter Jackson van Lord of the Rings ook. Ja, wij dachten, we moeten ook in diorama. Dus we staan er zelf ook in. Kaartjes binnen. Ja, dat heb ik al een maand geleden aangeschaft. Star Wars: The Force Awakens. We hebben heel lang zitten wachten. We kijken ook gewoon de kinderseries van Star Wars. Kijken we gewoon om gewoon te wachten op deze film eigenlijk zo. In sommige landen doen ze zelfs Jedi als religie. Nou, geen andere films heeft dat eigenlijk voor elkaar gekregen. En wat heeft er bij die? Een lightsaber. En mijn broer ook. Ja, kom op, Mil. Ja, kijk. Dit soort dingen. Ja. Ja, ik vind het geweldig. Ik verwacht dat hopelijk het weer een beetje lijkt op de eerste 3 films en niet zozeer op de prequels. Want dat vond ik iets minder mooi. De naam zegt het al, Star Wars. Dat is gewoon, dat heeft iets. I have lived long enough to see the same eyes in different people. I see your eyes. I know your eyes. Wat verwacht ervan? Heel erg leuk. En ben ik een echte fan? Heel erg. Zie je wel aan mijn shirt. Nou, laat eens even goed zien. Helemaal Force Awakens. En Ik heb hier al maanden op gewacht. Follow me.
Ik ben zelf heel erg opgegroeid, vooral eerst met Lego Star Wars en daarna eigenlijk pas de films zelf erachterna. En ik ben ook waarschijnlijk een van de enigen die de prequels ook leuk vond, episode 1, 2 en 3. Ik hier trouwens wel wat meer diehard fans mooi pakken hoor en merchandise verwacht. Nou ja, nee, dat is dan denk ik toch een beetje te oud voor. Ja, nee, dat is niks voor jou, hè? Nee. Het is niet voor mij, nee. Het is misschien meer iets voor Randstad bioscopen dat je het daar ziet. Ja, we hebben te nuchter voor hier, denk ik. Fight them. Hoewel stiekem zie ik af en toe wel van bewegingen gemaakt worden. Van, het melodietje. Ik krijg wel een prettig gevoel bij, moet ik zeggen. Ja.